Piepjong en dan al het fabrieksterrein op. De strijd om jonge techneuten is begonnen. Ik kijk er altijd in de week naar uit om hier naartoe te gaan. Ik ben juist meer gemotiveerd, omdat ik juist zie dat het echt iets voor mij is. En verder in deze uitzending. Er zijn hier veel meer gevallen van kinkhoest. En waarom Hoek Silvio Hagen schorst. Goedenavond. Piepjong en nu al aan de slag bij Yara of Dow. Eerstejaarsstudenten van Scalda mogen vanaf hun 16e al het fabrieksterrein op om direct ervaring op te doen in de praktijk. Het idee is dat hoe jonger je de studenten enthousiast krijgt voor het vak, hoe groter de kans is dat ze willen blijven werken in de techniek. Een sector met grote personeelstekorten. Nanne en Arnoud zijn eerstejaars mbo-studenten procestechniek. 1 keer in de week komen ze met hun klasgenoten naar Dow in Terneuzen en leren ze de eerste kneepjes van het vak. Je leert eigenlijk nu nog steeds gewoon een beetje de basis, dus over de veiligheid en de instrumenten die je tegenkomt op de fabriek. Je moet zorgen dat het proces zo goed mogelijk verloopt. En dat kan je doen door monsters te nemen of een pompje aan te sturen. Ja, nu leer je steeds wel meer hoe een dag er dan uiteindelijk uitziet. De werkervaring doen ze op in deze oude fabriek van Dow. Hij is niet meer echt in gebruik, maar ideaal voor deze jonge studenten. Ze hebben echt de feeling mee, zonder dat je echt in een echte controlekamer zit waar het best druk, luid is. En hier kunnen ze eigenlijk op een gemakje in de juiste setting toch hun vak leren. Het is voor onze jongeren heel lastig om te ontdekken waar ze nou uiteindelijk voor gekozen hebben zodra ze de opleiding starten. Ze zijn nog jong, dus op de bedrijven worden ze meestal niet toegelaten. Dit programma biedt de kans om op een jonge leeftijd al 1 dag in de week op het bedrijf te komen en van daaruit beroepsgerelateerde opdrachten uit te voeren. Het praktijkprogramma is anders dan een normale stage. MBO-school Scalda en de aangesloten bedrijven hopen op deze manier de studenten warm te maken en te houden voor een baan in de techniek. Ze moeten 4 jaar studeren, dat is best lang. En normaal gezien krijgen ze pas in een 2e jaar te zien van oké, hier doe ik het voor. Ze kunnen echt wat zien. Dus dan geven we ze eigenlijk ook wel gewoon de moed om door te gaan in die 4 jaar. Dus hoe vroeger jong geleerd is oud gedaan eigenlijk, hè? Ja. Nanne en Arnoud zijn dan nog maar 18 jaar, maar door dit programma weten ze precies waar ze aan zijn begonnen. Wat we ook zien is dat er ook al een paar mensen zijn afgekapt, want die zagen gewoon dat het niet iets voor hun was. En ik ben juist meer gemotiveerd, omdat ik juist zie dat het echt iets voor mij is. Ik heb het gewoon heel erg naar mijn zin, leuke ploeg, altijd gezellig. En je kijkt er altijd in de week naar uit om hier naartoe te gaan. Je hebt eigenlijk helemaal geen zin meer om die schoolbank in te duiken. Nou, het is dat het nodig is, en daarom doe ik het. Nog even wachten dus, want ze moeten nog 4 jaar naar school. Maar ook Dow ziet wel potentie in de, wie weet, toekomstige werknemers. We zitten hier met 9 studenten en eigenlijk is het echt al een ploegje geworden. En dat is heel leuk en daar kan je eigenlijk al hele grote stappen op een korte termijn mee maken. Ja. Dus die contracten zijn misschien wel al binnen? Wie weet. Heel graag. Oprecht, ik zie ze in de komende 4 jaar heel graag terug. Ja. Het praktijkprogramma zit nog in de proefperiode, maar Scalda ziet het wel zitten om hiermee door te gaan. In totaal doen er 29 studenten aan mee. Ook bij Yara, Cargill, Elopak, Zeeland Refinery, EPZ, ICL en Trezeo krijgen er al eerstejaars een kijkje in de techniekkeuken. Bij de GGD Zeeland zijn in het eerste kwartaal van dit jaar 221 gevallen van kinkhoest gemeld. En dat is bijna 3 keer zoveel als het landelijk gemiddelde. De GGD spreekt van een zorgwekkende situatie. Het gaat met name om baby's en hele jonge kinderen. Een van de oorzaken zou volgens de GGD de lage vaccinatiegraad in Zeeland kunnen zijn. Kinkhoest is vooral gevaarlijk bij baby's, omdat ze door de heftige hoestbuien kunnen stoppen met ademhalen. Studenten onderzoeken de grondlagen in en rond Nisse om te kijken of er op deze plek in de middeleeuwen een kreek was. We zijn nu met de tweede boring bezig en hopelijk krijgen we dan een idee van de diepte en de breedte van die kreek. Dus hoe breed was die dan en hoe diep was die dan? En als je meerdere boringen doet, dan kan je daar een verband tussen proberen te vinden. Landschapsbeheer wil dat weten omdat er een speciale wandeling in de maak is. Dat is belangrijk, want wij zijn bezig met een 3D-wandeling in het kader van Geopark, Scheldedelta. En daarin willen we 3D-visualisaties maken. Dus we willen in beeld brengen
hoe Nisse eruit zag in 1300. En dan willen we weten of hier een kreek liep, ja of nee. Eind dit jaar is die 3D-wandeling met of zonder kreek te maken. Silvio Hagen is geschorst door zijn club Hoek. Hij mag de rest van het seizoen geen wedstrijden meer spelen. Hagen is een belangrijke speler voor de 3e divisieclub. Heeft dit seizoen 8 doelpunten gemaakt. De schorsing is wegens het herhaaldelijk overtreden van de normen en waarden. Ik praat erover door met sportverslaggever Jorben Weststraten. Ja, Jorben, want wat iedereen wil weten, wat heeft hij dan gedaan? Ja, Silvio is een hele emotionele voetballer. Heeft altijd de wil om te winnen. En het gaat natuurlijk niet zo heel goed met Hoek. Dus dan scheldt hij wel eens tegen een tegenstander, of tegen zijn trainer, of tegen zijn medespeler ook zelfs. En daar hebben ze voorlopig bij Hoek nu even genoeg van. Dus hij heeft zich wel echt misdragen. Ja, er is een incident geweest met de assistenttrainer Maxime de Kranen 2 weken of 1,5 week geleden bij TEC. Daar hebben ze ruzie gehad. Was op het veld voor alle toeschouwers. Daar waren ze niet zo blij mee bij Hoek. Hebben ze wel uitgesproken, maar afgelopen maandag is dan alsnog besloten om Silvio te straffen. En wat vindt Hagen zelf van die schorsing? Ja, hij is het er gedeeltelijk mee eens, zeker omdat ze ook al het hele seizoen met hem bezig zijn. Maar hij vindt eigenlijk wel dat hij iets eerder al gestraft had moeten worden in het seizoen. Omdat hij wel begrijpt dat hij te ver is gegaan. Maar hij vindt 6 wedstrijden wel te gortig. En eigenlijk spreekt hij daardoor ook wel dat het seizoen nu echt wel verpest is. Ja, jammer voor hem. Dankjewel, Jorben. Het bestaat uit duizenden steentjes in alle kleuren van de regenboog. En moet zorgen voor gesprekken, voor contact. In de tuin rondom de PKN-kerk in Axel komt een zogenoemde social sofa. Een sociaal bankje dus, van Mozaïek. Social Sofa is een project, een landelijk project, waar men bankjes maakt met elkaar, die je in de publieke ruimte neerzet om elkaar te ontmoeten en dat sociale contact met elkaar te bevorderen. En daar hopen we eigenlijk dat mensen met elkaar een praatje maken. Dat als je langs loopt eventjes gaat zitten. Het is nu wat regenachtig weer, maar dat je wat kan gaan genieten van de zon en het sociale contact. Want dat sociale contact leggen is belangrijk volgens de dominee. De helft van de volwassenen in Zeeland voelt zich namelijk wel eens eenzaam. En bij de 65-plussers is dat zelfs nog ietsje meer. Dat blijkt uit cijfers van GGD Zeeland. Ik denk in onze samenleving, zonder moralistisch te willen wezen, maar is het gewoon lastiger. Door onze rijkdom, door onze verlangen naar privacy, trekken we ons terug in onze huizen. Terwijl eigenlijk mens zijn eigenlijk in de relatie gebeurt. En daar oefenen we met elkaar in en zo'n bankje is daar ook weer een poging toe. Maar eerst moet dat bankje natuurlijk nog gemaakt worden. Het is de bedoeling dat hij er ongeveer zo uit komt te zien. Net zoals de andere social sofa die al in Axel staat. De kerk is nog op zoek naar mensen die willen helpen mozaïeken. We hebben dan een ontwerp, dat gaan we eerst uit laten tekenen. Dan krijgen we het bankje en we krijgen alle mozaïeksteentjes. Dan gaan we groepjes met mensen samenstellen. En het is belangrijk dat het in groepjes gebeurt en ook het contact in groepjes vind ik belangrijk. Het meest ideale is dat het een beetje een eye-catcher is, waar mensen over in gesprek gaan. Ja, en wat ik gewoon ook heel erg hoop is dat als ik hier volgend jaar langskom en de tulpen beginnen mooi te bloeien, dat ik dan gewoon 2 mensen met elkaar zie praten. En heb je even geen gesprekstof, dan heeft de kerk daar ook oplossingen voor bedacht. Op donderdagmiddag is de kerk altijd open. Dus ik denk als er dus iemand op dat bankje gaat zitten en je spreekt de mensen aan van wilt u misschien een bakje koffie, heb je al iemand op je bankje? Aan het bankje komt trouwens een QR-code en ook met enkele gespreksvragen en dergelijke. Maar gewoon die 2 mensen die elkaar daar ontmoeten, even ontspannen in de schaduw van de kerk, dat is mijn ideaal. Het is de bedoeling dat zo'n bankje als dit er volgend jaar rond deze tijd staat. Vooral de wind viel op vandaag. Vanmiddag was hij krachtig tot stormachtig met vlak aan zee zware windstoten. Verder was het bewolkt, af en toe regen, maar ook regelmatig een zonnetje. Vanavond neemt de wind langzaamaan af en er kan nog een bui vallen. Morgen wordt het aangenamer. Dan blijft het droog met geregeld zon en een graad of 14. Ja, en dan hebben we ook nog nieuws over poep. Maar daarvoor kijkt u maar even in de app, op de website of op de socials. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.